Nou Eva, het gaat gebeuren, girl. Ik ben weer zo slaap gevallen. Kijk hoe schattig dit is. Moet je zien. Zien jullie dat? Hey, yo! Welkom bij een nieuwe vlog. Ik open hem even in de auto, want thuis was dat niet gelukt. Maar zeg maar hoi. Hi. Eva. Hoi. Hoi. Ik ga deze twee steppen. Ja, we hebben de steppen in de auto gedaan. Het is vandaag hartstikke mooi weer. Het gaat niet goed, man. Ja, we weten het, Eva. Ze had eerst een andere step, maar die vond ze niet zo goed. Maar goed, wij gaan nu naar een belangrijke afspraak. Want de meiden gaan vandaag hun haar knippen bij de kapper. En ik heb vanochtend ben ik bezig geweest met hun haar doen en zo. Zodat ze het alleen hoeven te knippen. Dus, maar het is zo mooi weer. Ik ben best kapot. Maar ja, dus we gaan gewoon eventjes de hort op vandaag. Ik doe lekker veel lopen. En ja, I'm feeling good eigenlijk. Maar alleen ja, ik heb best wel lang gestaan. Dus nu ga ik gewoon even lekker zitten. En ja, en daarna gaan we kijken. Gaan we denk ik ijsje halen en dan ergens lopen hè, en steppen. Toch? Hebben jullie daar zin in? Heb je er zin in? Maar gaan we met de auto dan ijsje halen? Ja, we gaan even kijken waar we ijsje gaan halen. In ieder geval, we gaan een lekker ijsje halen. Maar we moeten gaan, anders komen we te laat bij onze afspraak. Dus ik zie jullie zo. We gaan vandaag een gezellige dag ervan maken. Toch? Ja? Vivi is een beetje zenuwachtig omdat haar wordt geknipt. Maar goed, komt goed. Nou mensen, we zijn weer terug bij Pure Harmony. Want Eva die gaat nu haar haar knippen. Eva, vind je het spannend? En ze gaat het helemaal kaal knippen. Echt niet. Ik kan niet kaal knippen. Maar vind je het spannend? Vind je het spannend? Nee. Nou, we hebben haar thuis al gedaan. Dus ja, Jamie gaat even haar magic doen. Ja. En Vivi zit daar. Vivi is de volgende. Die vindt het ook echt heel spannend. Maar ja, kom goed. Mama wil heel graag nog een keer haar. Ze wilde haar weer krullen. Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nou Eva, het gaat gebeuren, girl. Het gaat gebeuren. Het gaat gebeuren, girl. Oh my god. Ze zijn best wel rustig ineens. Ze vindt het spannend. Ja, ik wel. Zij niet. Vind je het spannend? Voor haar of voor jezelf bedoel je? Voor mijzelf. Voor jezelf. Oké. Okay. Ja, het komt wel goed. Nee. En dan zie je dat het ook wel sneller gaat klitten. Ja, maar dat gaat echt gelijk. Zodra het eraf is. Ja, dan is dat gelijk al minder. Ja. Zie je, het is echt nodig om Eva's haar te knippen. Ja, dit is voor dan echt. Ja, ja. Gewoon. Ja. Oeh, Eva. Ja, wel je hoofd recht houden, ja. Dus voor je kijken, ja. Oh my god. Maar we moeten het even knippen omdat het in een klit zit, hè? Ja, maar omdat, even voor je kijken, want anders gaat die mevrouw scheef knippen. Ja, ze gaat het knippen zodat. Alsjeblieft, lieverd. Jij ook. Ze gaat het knippen zodat je haar niet meer zo snel in de klit gaat ook. En dat het lekker snel weer kan groeien. Ja, dat vooral. Dat het snel kan groeien weer. Want soms moet je je haar knippen zodat het goed kan groeien. Snap je? Vooral nu, als de zon gaat schijnen. Mama. Ja. Zo, nou Eva's haar is al voor het grootste deel geknipt. Mm-hmm. En ja, Vivi ligt dus daar te slapen. Want deze kids worden 's ochtends heel de dag wakker en versaus. En daarna dan
Toen had ik gewoon kunnen uitslapen, maar goed. Eva heeft ook wat slaap gekregen. Ik zie het aan je ogen. Kijk je ogen. Oh my god. Je zit gewoon lekker. Maar ja, ik heb ook gewoon slaap. Ja, dat denk ik ook. Dat heb ik ook gezegd dat mensen aan mijn haar zitten. Dus, zit bijna klaar. En dan is Vivi aan de beurt. Kijk nou. Ik ga gewoon vlug. Ja, het is al... Nog vlug. Je ziet... Lekker zo, fluffy, hè? Zo fluffy. Zo fluffy. Je ziet al gelijk dat er een stuk, dat het een stuk voller is. De Eva, Eva, niet doen, niet doen. Serieus. Nu is Vivi aan de beurt. Vivi die was net in slaap gevallen. Dus nu gaat Vivi eventjes knippen. Nou, zo ziet het er van tevoren uit. Ja, is echt nodig, hè? Mm-hmm. Eva is ondertussen ready. Eva, ik denk dat jij op deze stoel moet gaan zitten. Kom. Ik wil naar beneden toe. Nee, je gaat niet naar beneden. Wat wil je beneden doen? Wat denk jij? Ik wil even zitten. Je bent niet thuis, hè? En ze, Vivi, heeft haar helemaal geknipt. Ze gaat hem nu wel even nat maken, maar kijk hoeveel haar. Oh my god. Het is echt zo much gewoon. Ja. Nou, oké, ga maar even nat maken dan. Ik wil een liedje van Gazana. Want dat liedje van Gazana. Welk liedje? Gazana. Dat is een liedje van Zeggen, hè? Gazana. Nou mensen, we zijn klaar. De meiden hebben hun haar geknipt. En nu gaan we eventjes lekker genieten van het weer. Ze hebben ook een beetje honger. Ik heb ook wel een beetje honger. Dus we gaan een ijsje halen, frietjes halen, weet ik veel wat allemaal. Mama, maar we gaan naar... Oh, goed zo. We gaan naar het Kralingse Bos. We hebben ook de step van de meiden. Dus we kunnen ze ook even lekker steppen. Die andere step was niet goed. Ja, we weten het, Eva. We weten het. Een andere step. Ja. Oké, okay, let's go, mensen. We zijn in het Kralingse Bos. Ja. Het is zo fucking druk. Oh, het is zo freaking druk. Moet je zien. Zo echt druk. De meiden die zijn lekker op hun step. We hebben net ook eventjes een frietje gegeten. Dus ja. Nu even een stukje gelopen. En kijk, de meiden die zijn hier. Eva, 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 Eva. Ik was heel lang. Zo snijd je die meneer gewoon af. Vivi. Ja. Tot zo in de vlog. Ja, dus ze zijn gewoon lekker aan het steppen en ik zit hier gewoon, want kijk mijn voeten. Het is wel echt crazy. En ja, maar ja, het is wel lekker om hier te zitten. Het is echt lekker weer. Dus ja man. Eerste bij mama. Waar is Eva nou weer? Ze is helemaal verder gegaan. Eva moet ik dus heel de tijd in de gaten houden, want die wil ons gewoon heel de tijd achterlaten. Wat gewoon echt crazy is. Like, wat ben je aan het doen? Wat is ze aan het doen? Eva, ik wil jou kunnen zien, hè? Ik wil jou kunnen zien. Ai, ai, ai. Kijk Eva. Wat zeg je? Heb je het naar je zin? Mogen we wel daar bij de kleine? Heb je het naar je zin? Waar geen zand is. Hey, maar Eva's haar is echt een stuk korter. Die van Vivi is ook echt een stuk korter. Maar mama. Gewoon, maar wel gewoon gezonder. Mama, mogen we ja. Waar geen zand is? Waar? Bij dat pleintje. Bij dat water. Daar gaan we zo meteen nee, naartoe. Nee, dat ja? Is geen water. Dat jawel, is daar... blauwe mat. Dat is dat daar zit daar of ik weet niet of er water in zit, maar daar. Nee, want ik zie een meisje er doorheen lopen. Dat is normaal ja, zwembad. En de ja normaal, maar er is geen zwembad, want mensen rennen er gewoon doorheen. Oh, oké, okay, daar zit er geen water in. Oké, okay, we gaan zo, dan gaan we richting die kant op, ja? Niet zo dramatisch, oh my god. Die kinderen, Pippi zit hier de hele tijd dramatisch te doen om honden. En Eva die zit hier de hele tijd, weet ik veel, dramatisch te doen om waar ze heen wil en weet ik veel wat. Gewoon zoiets van, doe even rustig man, ik wil hier gewoon even rustig zitten.
dus. Maar goed, anyways. Echt crazy. Yo! Nou, we zijn terug van het Keizerbos. We wilden daar een ijsje halen, maar toen we gingen, toen was het al dicht. In het Keizerbos, dus we gaan nu ergens anders ijsje halen. We willen soft ijsjes. Mama! Hallo. Alle verse broodjes in de leeuw. Ja, dus we gaan eventjes nu een soft ijsje halen en daarna dan gaan we lekker naar huis. Ik ben kapot, mensen. Maar ik ben wel blij. Want ik heb wel gewoon echt lekker gelopen. En ja, man, het weer was echt lekker vandaag. Dus, ja, nou, soft ijsje er is. Hey, y'all. It's a new day. Ik hoop dat het goed met jullie gaat. Met mij gaat het wel goed. Ik heb energy. En laat me even op adem komen, hoor. Ja. Nou, het zonnetje schijnt buiten. Heerlijk. En ik ben thuis. Ik heb vandaag zoveel dingen te doen. Tenminste, niet zoveel. Maar ik moet eventjes... ik heb dingetjes die ik moet unboxen. Ik heb... video's die ik moet opnemen. En wat heb ik nog meer? Oh, ik heb mijn frambozenbladthee binnengekregen. Ik weet niet, misschien heb je het op mijn TikTok gezien. Daar heb ik erover gesproken. Maar dus, deze thee. Oh my god. Ja, kijk. Deze thee. En het is dus een frambozenblad. Staat het dus bekend op, tenminste, dat is wat ze zeggen, is dat het dus je baarmoedermond helemaal zacht maakt en waardoor je bevalling dus makkelijker gaat. Ik ben over een paar dagen, even kijken, is het nou overmorgen? Nou, in ieder geval ben ik 35 weken zwanger, dus ik ga alvast beginnen met mijn thee drinken. Volgens de beschrijving mag het al vanaf 34 weken. Dus ik ga dat even doen. Aangezien ik zeg maar niet van plan ben. Om gewoon... Ik wil dat mijn baby op een bepaalde datum komt. Dus ik ga gewoon alvast beginnen met thee drinken. Dat ben ik aan het manifesteren. Mits het de juiste datum is. Gedetailleerd, mensen. Dus ik vraag het wel gewoon gedetailleerd. En dus ik ga hier zo meteen al gelijk een kopje thee verzetten. Wat nog meer? Wij hebben dus de nieuwe kinderwagen. Hebben wij dus, maar we moeten dus nog dat stoeltje eraf halen. Weet je nog, in mijn vorige vlog had ik gezegd van... This is your sign dat je niet een dure kinderwagen van 1000+ euro hoeft te hebben. Nou, die kinderwagen die willen wij dus vandaag eventjes in elkaar gaan zetten. Dus daarin wil ik jullie sowieso meenemen. Voor de mommies to be... die zitten te kijken en die misschien zoiets hebben van, ik moet ook een kinderwagen hebben, maar ik wil ook geen 1000+ euro uitgeven. Dus ik ben wel benieuwd naar deze kinderwagen. It's so good, guys. So, weet je wel, tenminste, ik ben er hartstikke blij mee. Dus, weet je wel, ik denk, je weet toch, trust me, wil ik zeggen. En wat ga ik nog meer doen? Ja, dus daarin wil ik jullie meenemen sowieso. Ik heb dus ook dingetjes ontvangen weer van de kruidvat. Ik heb zo'n last, zeg maar, van... ik weet niet of het echt zwangerschapsjeuk is, maar mijn lichaam reageert niet meer, zeg maar, op mijn producten die ik normaal gebruik, zoals ik dat doe. Dus ik zal het wel eventjes erbij pakken, hoor. Wacht even, hoor. Dus ik heb een aantal dingetjes ontvangen... die ik jullie ook even wil laten zien. Kijk. Hier heb je een pregnancy balm. Deze zwangerschaps body butter. Zwangerschapsolie. En ik heb van dus beide merken een olie genomen. En van beide merken ook een butter. Ja, dat heb ik dus bewust gedaan. Omdat ik altijd, zeg maar, smeer in layers. Weet je wel? Dus eerst een olie en daarna pas, zeg maar, een lotion of een butter. Dus die twee ga ik eventjes, dat ga ik niet nu doen, dat ga ik later even uitproberen. Maar ik weet niet, hebben jullie ook last van zwangerschaps,
Ik weet niet of het zwangerschapsjeuk is, maar ik had het gegoogeld en toen stond er iets over zwangerschapsjeuk. En dat dat meestal in het derde trimester wel voorkomt. Maar er stonden ook enge dingen bij over je lever en dit of dat. En ik had zoiets van, not me. Het is gewoon, zeg maar, gewoon. Mijn lichaam reageert gewoon niet goed op bepaalde dingen. I'm fine. Maar ja, dus ik heb eventjes nieuwe producten van Kruidvat die ik dus eventjes ga uitproberen. Ja, wat nog meer? Ja, dat eigenlijk. Dus later moeten de girls natuurlijk weer opgehaald worden. En voor de rest ga ik even kijken of ik vandaag nog wel even naar buiten ga om van het zonnetje te genieten. Mijn woonkamer is nog steeds een mes, mensen. Ik heb het nog steeds niet onder controle. Maar ja, stap voor stap, hè. Dus maar ja, laten we dus in ieder geval verder gaan. Dan zie ik jullie zo als ik dan in ieder geval de kinderwagen ga doen. En ja, ik heb ook echt een box ontvangen van de Baby & Tina Store. Dus die wil ik ook even unboxen. Zal ik jullie gewoon in alles meenemen? Gewoon wat ik ga doen. Ja, oké. Nou, ik doe dat wel dan. Nou, ik heb mijn teentje dus gezet. Ik ga het nu eventjes laten trekken. Dit glas is zo handig van de Action. Dan gooi je thee daarin zetten in het filtertje. En dan kan je het zo laten trekken. Dus ik ben benieuwd, man. Oh my god, ik vind het look hier wel echt spannend. Gewoon helemaal. Maar ik heb het ook echt heel de tijd erover van. Met de girls van. Luister dan. Dus nu is de baby nog in mijn buik. Maar over een paar weken is ze gewoon hier. That's so crazy gewoon to think about. En dan zeg ik tegen Adam van, oh my god, kijk hoe snel de tijd is gegaan. Het is echt ongelofelijk. But ja, yeah, man, it is what it is. Dus, en ik vind echt, hè, dat ik er echt gewoon, ook al zeg ik het zelf, hè, dat ik er gewoon echt super goed uitzie, hè. Oké, soms voel ik me niet zo, maar als ik gewoon, zeg maar, echt gewoon in good spirits ben en gewoon, weet je wel, gewoon niet vermoeid. Zolang ik niet vermoeid ben, dan is alles gewoon goed. Zodra ik vermoeid ben, dan, je weet toch, dan gaan mijn gedachten ook mee en zo. Maar kijk, ik vind echt, misschien komt het omdat ik zwart aan heb. I don't know. Maar ik weet niet, man. Ik voel me gewoon echt wel sexy. Ik vind zwangere vrouwen sowieso gewoon dat hele gebeuren, vind ik echt gewoon sexy. En ja, ik weet niet, man. 35 weken bijna. Oh my god. Maar goed, let's go. Want ik ben dingen aan het uitstellen die ik echt moet doen, man. Nou, even serieus. Dus ik neem een video op van de unboxing. En ik kom er nu pas achter dat ik mijn vlogcamera niet eens aan heb gedaan. Maar ik ga het jullie wel gewoon. Oh my god. Even laten zien. Nou, ik heb dus een doos gekregen. Baby & Tina Megastore. Which I love the doos. Maar goed, er zit dus een heel, heel leuk kaartje in. You are amazing. Lieve Nathalie, wens jou en je gezin veel plezier met deze toffe box vol met goodies. Liefste team Baby & Tina. I love it, man. I love it. I love it. Yeah, I love it. Oké, dus. In ieder geval. Er zit dus een tasje bij. I am amazing. Which I love. Oké. Wat zit er nog meer in? Er zit een flesje in. Ik denk dat dit voor mij is te stay hydrated. Ukje staat erop. Ondertussen heb ik hier mijn thee. En kijk, deze heb ik dus al in andere kleurtjes. Dus ik vind het heel leuk dat ik deze gewoon van hetzelfde merk dat ik dus zo leuk vond in andere kleurtjes heb. Mintgroene kleurtjes. I love, love, love it. Ik zweer het. Dit is sowieso iets wat ik ga gebruiken. Ik heb twee flesjes gekregen. Eentje van Philips Avent. Ja, ik ben niet echt, zeg maar, bekend met deze flesjes. Omdat ik bij mijn kinderen altijd deze heb gebruikt. Dr. Brown. I love, love, love Dr. Brown. Maar ik zag dus ook dit. Dit vind ik echt zo leuk. Kijk hier. Bad Hair Day. Kijk hoe schattig dit is. Oh my god, dit is volgens mij echt zo'n ziekenhuismutje gewoon. Wanneer je kind uit het ziekenhuis komt, gewoon gelijk. Oh my god, ik ben aan het zweten.
Maar ja, heb je dan gelijk een bad hair day? Gelijk gewoon zo, eerste dag op de wereld. Een bad hair day, we will see. Er zat ook een speelgoedje bij. Dat is wel leuk voor op de commode. Een zinc cream van Naïef. Dus dat is gewoon voor calms, irritated skin en diaper rash. En dit. Ja, dit ga ik ergens... even kijken. Oh, het is van het merk Jolijn. Ik hou echt van het merk Jolijn. Mijn dekentjes zijn van Jolijn. Ik heb... hoe zeg je dat? Lakens van Jolijn. Hoeslakens. En ik vind dat gewoon een heel, heel fijn merk. Dus dit is wel echt heel leuk. Ik moet wel kijken of het een touwtje heeft of zo. Misschien kan ik het ergens hangen of zo. Maar een rammelaar dus. En dat was de unboxing van Baby & Tina Store. Dus ja. Ik moet even... Adam is nu niet thuis. Dus ik moet even op Adam wachten. Zodat hij er is, zodat we die kinderwagen kunnen doen. Dus ondertussen ga ik even sippen aan mijn thee. En ja, mama, moeten jullie zien, mensen. Dit wilde ik nog even aan jullie laten zien. Hoe ongelooflijk dik mijn voeten zijn. Oké? Moet je zien. Zien jullie dat? Ik weet niet of jullie het echt goed zien, maar het is zo dik. Zo dik. En het is zeg maar... Ja, weet je wat het is? Het is, weet je wel, het is niet, ik ben dit al gewend. Wanneer ik zeg maar zwanger ben, sowieso, ik hou van nature al gewoon vocht vast als het warme weer is, zeg maar. Dat is iets wat bij ons best in de familie zit. Maar wanneer ik zwanger ben, tegen het einde aan, dan zetten mijn voeten gewoon heel erg op. Dus in de avond doe ik ze ook wel gewoon naar boven en alles en zo. Maar, en dus vooral als het weer dan warmer wordt, weet je wel. Dus dit is gewoon hartstikke normaal voor mijn doen. Alleen, ja, ik kan alleen dus echt Adamse Crocs aan of gewoon zo slijts van mij. Maar die slijts hangt ook vanaf hoe dik mijn voeten al zijn. Dus ja man, maar nog eventjes man. Nog eventjes. Nou mensen, ik heb net mijn thee geproefd. En het smaakt gewoon naar groene thee hoor. Gewoon, ja, gewoon normale kruidenthee. Ik ben al, deze smaak ben ik al gewend, dus ik hoef het niet zoeter te maken. Ik had eigenlijk verwacht dat het veel bitter was of veel bitterder was of zo. Maar dat is het dus niet. Dus dit ga ik vanaf nu 3 keer per dag doen. Samen met 6 dadels. Oké? Ik moet alleen nog even een goede plek vinden waar ik echt gewoon lekkere, zachte, zoete dadels kan vinden. Niet van die droge, weet je wel. Want soms koop ik ze bij de Ecoplaza en dan zijn ze gewoon een beetje droog of zo, weet je wel. Dus als je een plekje weet, laat het me even weten in de comments in Rotterdam graag. Want ik ga niet ver rijden voor dadels, maar in Rotterdam graag. En ja, ik hou jullie op de hoogte van de frambozenblad thee, oké? Okay? Hi guys! Nou, we zijn nu bezig met de kinderwagen. We hebben de autostoel ook al uitgepakt. Adam heeft net de kinderwagen uitgepakt. En dit is dus de buggy. Oké? Dus de buggy waar ik het over had. Nou, sommige mensen hebben zoiets van, wacht even hoor, ik moet echt even mijn neus snuiten, want ik ben echt verkouden, wacht. Ja, dus, dit is dus de buggy. En wat dus het idee is, is dus zeg maar, je kan dit stoeltje kan je dus eraf halen. Dit stoeltje kan je dus eraf halen en dan kan je dus de maxi cozy, of de, ja, ik noem het maxi cozy, maar in ieder geval autostoel, kan je dan erop zetten. Dus dan gebruik je alleen de frame. Ik weet niet of ik het goed heb laten zien, maar dan gebruik je dus alleen de frame. En dit is dus een buggy, zeg maar, van Jules. Ik heb hiervoor ook een Jules gehad, maar die kinderwagen was echt zoveel duurder. Dat was, ik weet niet eens hoeveel die meer was, maar dan zit je echt gewoon boven de 1000 euro. Ik heb ze wel voor mijn beide meiden gebruikt, maar nu dat ik ouder en wijzer ben, heb ik zoiets van, dat hoeft niet. Want op een gegeven moment gaat je kind zitten, dus laten we zeggen, wanneer ze uit de autostoel gaan... Uit zo'n auto's toe gaan. Hoeveel maanden zijn ze dan? 6 maanden, 7 maanden.
Dus heel die kinderwagen, dan ga je eigenlijk al over naar een soort van buggy of tenminste een zitstoeltje. Dus zo'n reiswieg heb je niet nodig, zo, tenminste, dat vind ik, hè. Je moet zelf weten, want ik begrijp ook wel van als jij zoiets hebt van nou, ik heb een ander lifestyle. Dat hangt natuurlijk van je lifestyle af. Maar ik vind, ik heb geen reiswieg nodig. Ik heb alleen een autostoel nodig. Bij mij gaat die autostoel in de auto. En van de auto af moet die dus gewoon zo compact kunnen. Gelijk zeg maar op de frame van de buggy. En dan wanneer mijn kind alweer zeg maar die autostoel ontgroeid is. Dan zet ik gewoon weer die stoel van de Juice zet ik dan weer erop. Dus, en dan heb ik gelijk een buggy waar ik en mee kan reizen. Dus wat heel lang meegaat. Totdat je kind sowieso 3 is ongeveer. En dan doe ik ook zeg maar gewoon. En dan heb ik dus al gewoon gelijk een buggy. Dus het is niet dat ik dan een kinderwagen van 1000+ euro moet kopen. En daarna dan ook nog een buggy voor het reizen zeg maar. Dus deze is gewoon gelijk voor het reizen. En daarom ben ik zo verliefd op deze kinderwagen. Maar ik ga jullie proberen mee te nemen in op het moment zeg maar dat Adam dan het stoeltje eraf haalt en we de autostoel erop zetten. Oké? Okay? Nou mensen, het was even zoeken, maar we hebben eindelijk het stoeltje eraf via een YouTube filmpje. En ja, dus nu gaan we eigenlijk de adapters erop zetten en dan daarna gewoon het stoeltje. Dus let's go. We hebben hem klaar. Dit is hem. De adapters zitten erop. Autostoel hebben we ook erop gezet. En wat is de bedoeling van dit eigenlijk? Moet dit gewoon zo blijven? Zo. Ja, nou en dit is hem dus. Mijn droombuggy. En wij hebben hem dus gekocht bij Baby en Tiener. Oh ja, en kijk, je kan je stoeltje dan daarin bewaren. Zodat het geen stof vangt, ja. Maar ik zie mezelf al helemaal gewoon zo lopen, man. Even serieus. Ik heb er helemaal zin. En kijk hoe smal die is en compact die is. Maar wat ik wilde zeggen is dus van. Stel dat het niet lukt. Want die guy bij Baby en Tina Store. Die zei ook tegen ons van ja. Wij kunnen ook het stoeltje voor je eruit halen. Maar we hadden zoiets van nou we doen het zelf. Hebben we gedaan met een YouTube filmpje. Maar this is it dus. Mijn kind gaat hierin. Totdat ze kan zitten. Dus tot 6 maanden of zo. En daarna dan zetten we die stoel weer terug. En dan hebben we gelijk een buggy waar we mee kunnen reizen. Dus waarom moeilijk doen in het leven? Terwijl we zijn hier voor simplicity. Je weet toch, gewoon soft life dingen. Begrijp je? Maar goed, dus wij hebben hem gekocht voor €459. En er was ook nog 10% korting. En die adapters, die zijn dan €50. Dus ja, bij Baby en Tiener. En er werken echt hele aardige mensen daar. Dus die helpen je echt heel graag. En kijk, als je dus stoeltje eraf haalt, heb je dit. En dan kan je dit dus gewoon zo. En Fifi kan dit zelfs dragen. Kijk, je draagt hem gewoon zo. Oh, sorry. Kijk, je draagt hem gewoon zo. Zie je dat? Dus ook als je gaat vliegen en zo. Nou, ik heb mijn zegje gedaan. Als ik enthousiast over iets ben, is dit het. We hebben dit gewoon gekocht. Dus niet, het is niet gesponsord of zo. Maar ja, ik wil gewoon dat mensen gewoon... Wat? Ja, was wel zo'n feest. Nee, maar ik wil gewoon dat mensen wel gewoon weten dat er gewoon simplicity is. Begrijp je? En dat je niet... dat je niet per se heel veel geld hoeft uit te geven aan een kinderwagen. Want die andere kinderwagen die ik had. Nou, die dingen heb ik haast niet gebruikt. Die, hoe zeg je dat? Hoe heet dat ook alweer? Ik raak gewoon woorden kwijt hè, deze dagen. Dingenwieg. Die reiswieg, zeg maar. Weet je wel? Maar dat was dus gewoon een part van de hele dingen. Nee. Maar ja, in ieder geval ik probeer niemand te overtuigen. In ieder geval, ik ben super happy. Oké? Okay? Nou guys, ik ben even naar buiten gekomen om te wandelen. Het zonnetje schijnt heerlijk. En hier ben ik dan. Oh my god. Met mijn partner in crime. Dus, maar mijn buik is al zo hard nu weer geworden. Dus ik moet zo denk ik wel even... Ergens even zitten, want eigenlijk best wel een groot rondje.
is ook alweer bijna tijd om de meiden te halen. Dus we maken deze wandeling af. En dan gaan we ze halen. Ja. En dan, voor je het weet, is de dag voorbij, hè? Want het begint de hele reuten met tijd. Kids klaarmaken. En eten, naar bed. Alles gewoon. Maar goed. Het is wel lekker weer. Ik ben wel echt lekker aan het genieten van de zon. Maar mijn buik is zo hard. Oh my god. En ik heb mijn thee ook meegenomen. Dus ik ben ook mijn thee aan het drinken tegelijk. Dus dat. Hey lieve mensjes. It's a new day. En ja, ik ben eigenlijk al een paar uur aan het werk. En het is tijd om de vlog af te sluiten. Still going strong. Al mijn frambozenblad thee. En ik ben er echt zo benieuwd naar. Maar goed. Straks moeten de meiden weer opgehaald worden. Dus ik ga nog eventjes een aantal dingetjes hier afronden. En ik zie jullie sowieso in de volgende vlog. Dankjewel voor het kijken naar mijn vlog. Als je nog niet hebt geabonneerd, abonneer op mijn kanaal. Klik op het belletje, want dan krijg je een melding als er een nieuwe... Oh, mijn neus zit weer verstopt. Krijg je een melding als ik een nieuwe video post. En ik zie jullie in de volgende vlog. Oké, er zal vast wel heel veel baby talk naarmate de tijd vordert. Morgen ben ik alweer 35 weken zwanger, dus naarmate de tijd vordert. Nu heb ik eigenlijk nog, zoals ik al zei, de meeste dingen zijn al gedaan, maar ik ga voornamelijk bezig zijn met kleertjes wassen en strijken. Dus die kleertjes wil ik jullie ook laten zien. Ik heb het in deze vlog niet laten zien. Maar ik hoop in de volgende vlog. Aangezien ik nog een aantal dingetjes wil bestellen en zo. En ik ga eigenlijk op zoek toch naar de hele goede voedings-BH. Want ik heb tot nu toe echt nog nergens gewoon een goede gezien. Ik had echt verwacht dat ze bij zo'n winkel zoals Hunkemöller en zo. Dat ze dat wel zouden hebben. Maar dat hebben ze niet. Dus ik moet eventjes internet gaan even goed gaan zoeken. Dus dat heeft prio. En wat nog meer? Ja, dat eigenlijk. Dus binnenkort denk ik wel gewoon echt leuke kleertjes, babykleertjes en waar ik het heb gehaald en zo. En I keep you posted about the frambozenblad thee. En de dadels die ik verder ga eten. Daarbij, oh my god, mensen, ik vind dit zo spannend. Ik ben zo benieuwd hoe alles gewoon gaat. Maar je weet toch, I am manifesting for a long time. Alles gaat gewoon goed, je weet toch. Dus ik zie jullie in ieder geval snel. Thank you for watching. En als je me nog niet volgt op TikTok, op Snapchat, doe dat. Daar post ik ook wat vaker. En I see you soon. Bye!